Hier zie je een aansluiting van een Socarex polyethyleen buis naar een boorput, naar een bestaande boorput van een oude woning. Hier zie je dan dat ik ze inwikkel met een vetband. Voilà, volledig met vetband. En daarna nog een keer PVC tape over. Vetband wordt niet meer zoveel gebruikt. Dat heb ik vooral voor staal leidingen te beschermen tegen corrosie. Ik weet het hoeft het niet voor messing of koperen leidingen. Maar ik heb dat hier toch gedaan omdat dit in de volle grond zit.